Ja, we hebben een nieuwe single uit, Butterfly. Het is weer echt een Mulder & Mulder lied. Ja, Butterfly, misschien kennen ik denk dat de wat oudere mensen het nog wel kennen. Het liedje van Daniel Gerard, Butterfly. Maar Butterfly, en hebben we een bewerking opgemaakt voor een Mulder & Mulder bewerking. En ik moet zeggen, het liedje komt lekker aan. Nou, het tempo, hij heeft gewoon... we hebben hem wel wat sneller gemaakt natuurlijk. Maar het is een lekker dingetje. Je kan erop meedijnen, je kan erop meezingen. Het is gewoon een lekkere meezinghit, zeg maar. Elke artiest is altijd op zoek naar een goed liedje. En dat blijft altijd lastig. Maar het idee Butterfly hadden we al een tijdje. En nu kwam het toevallig op het goede moment. En ja, dat pakte zo goed uit dat onze platenmaatschappij Berk Music zei van... nou, die gaan we uitbrengen. Die vinden we goed. Nou, ik moet zeggen, we zijn er hartstikke blij mee. Het liedje komt heel goed aan bij het publiek ook. En bij de mensen van de radio. Je moet altijd maar... het is altijd gokken. Maar voor mijn gevoel gaat dit liedje hartstikke goed.